Een feestelijke ontvangst voor Meadow door haar medeleerlingen van de topklas musical, dans en zang. Nou, dankjewel. Maar eerst even terug naar zaterdagavond. En dat betekent dat er 12 punten zijn voor Meadow. En dat Meadow de winnaar is van het Junior Songfestival 2025! Meadow heeft gewonnen met dit liedje. Freeze heet het. Iets wat ik echt niet had verwacht, maar ik was gewoon echt heel erg blij. Iedereen wil naar je toe komen voor een foto of voor een interview. Maar ja, ik had ook heel veel berichten van mensen gewoon op mijn telefoon. Dus ja, het was gewoon echt heel speciaal. Heel speciaal is het ook dat Meadow de tweede winnaar is van het Valuwas College. Na haar klasgenoot Luna 3 jaar geleden. Het is heel erg bijzonder en daar zijn we ook echt heel erg trots op. Het is echt, ja, geweldig. Hoe komt het? Wat is het geheim? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk het enthousiasme van de kinderen zelf. Natuurlijk komen ze binnen met heel veel talent en ja, ze krijgen goede lessen, zeker. Talent volop dus. Zoals ook Stef, een andere klasgenoot van Meadow, die met de groep Level Up derde werd op het Junior Songfestival. Dat we derde zijn geworden vind ik eigenlijk niet zo erg. Ik ben eigenlijk gewoon heel blij voor Meadow. Zou ik ook zeggen. Ja, nee, maar... Stiekem? Nee. Het is niet alsof ik ben niet boos of zo dat ik heb verloren, maar ik ben gewoon heel blij voor Meadow en ze heeft het ook echt verdiend. Morgen weer gewoon school, denk ik dan. Of vandaag ook nog? Nee, vandaag nog niet, maar morgen wel. Je moet nog hard studeren. Ja, ik heb bijna toetsweek. Toetsweek of niet, de Europese finale wacht op 13 december in Georgië. Ik heb er heel veel zin in en ik hoop dat ik het heel goed kan vinden met de andere landen. En ja, ik hoop gewoon een feestje te bouwen.